Bloemendagen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook aan hen die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Joke Brouwer Levering. Achter in de kerk staat een potje waar men nog verzoekliederen kan indienen voor Johannes de Heerdienst van volgende week. De diaconiecollecte is bestemd voor het binnenlands diaconaat, omzien naar gevangenen. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ernst Walstra is onze organist, lector ben ik zelf en onze voorganger is dominee Igma uit Franeker. Ons intalslied is Psalm 25a, de versen 1 en 2. En we zingen dit indien mogelijk staan. Dan wens ik u een gezegende dienst.
Na dit knappe staaltje van de trein weer op de rit zetten, mogen we ook nu weten dat onze hulp ook nu vanmorgen in de naam van de Heer is, die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Daarom genade en vrede van God onze Vader en van zijn Zoon Jezus Christus onze Heer. Amen. U mag plaatsnemen. Laten wij samen bidden. We stellen ons leven in het licht van God. Wij bidden om het vuur van God dat ons reinigt. God, daarom vragen wij u, neem wat mij bedrukt. Neem het op in uw vuur. Neem wat mij verstrikt op in uw vuur. Neem mijn pijn op in uw vuur. Neem mijn verontwaardiging op in uw vuur. Neem mijn angst op in uw vuur. Neem mijn onverschilligheid op in uw vuur. Neem mijn schuld op in uw vuur. Neem ons verlangen op in uw vuur. Neem onze hoop op in uw vuur. Neem mijn leven. Neem ons leven op in uw vuur. Uit as onze kern aan uw licht, God. Uit as onze kern aan uw licht. Amen. Zingen we nu als lofzang lied 882, de 3 versen. Of de 5 versen.
letter, periletter, dan zul je hem zeggen, oh ja, dat lied 882, dat schitterende lied, dat zongden we toen voor het eerst met dominee Iepma. Het thema van de morgen is klagen. Laten we ons daarop tarrieren, in gebed. God van ons mensen, u komt bij ons als wij opengaan voor uw woord, voor het lied en in gebed gaan. Uw woorden wachten op ons om aangereikt te worden aan ons mensen hier en thuis. Dat die woorden ons goed doen, ons leren van het goede. Dat ze ons vertrouwen geven in deze wankele tijd. Dat ze een fundament leggen in onze levens, in ons gaan en staan als gemeente, als dorp, als wereldgemeenschap met elkaar. Dat we weten dat het vertrouwen uit een bron opwelt die wij het woord van God mogen noemen. Kom vanmorgen uit die woorden in ons midden, vol van uw geest. Amen. De eerste lezing vanmorgen gaat over het volk Israël op weg door de woestijn. En de tweede lezing gaat over Jezus die bij een bron uitrust, samen met zijn leerlingen. Zijn leerlingen halen voedsel, hij denkt alleen te zijn en er komt een vrouw naast hem zitten, de Samaritaanse. Eerst luisteren we naar de lezing uit Exodus 17, vers 1 tot en met 8 en daarna zingen we en luisteren we naar het tweede gedeelte. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Exodus 17. Vanuit de woestijn van Sin trok het hele volk van Israël verder, van de ene pleisterplaats naar de andere, volgens de aanwijzingen van de Heer. Toen ze hun tenten opsloegen in Refidim, bleek daar geen water te zijn om te drinken. Ze maakten Mozes verwijten. Geef ons te drinken, geef ons water, zeiden ze. Mozes zei, waarom maakt u mij verwijten? Waarom stelt u de Heer op de proef? Maar omdat het volk daar hevige dorst leed, bleef het klagen. Waarom hebt u ons uit Egypte weggevoerd, zeiden ze tegen Mozes. Om ons van dorst te laten sterven met onze kinderen en ons vee? Mozes riep luid de Heer aan. Wat moet ik met dit volk beginnen? Vroeg hij. Er hoeft niet veel meer te gebeuren of ze stenigen mij. De Heer antwoordde Mozes. Ga samen met een aantal van de oudsten van Israël voor het volk uit. Neem de staf waarmee je op de Nijl hebt geslagen in je hand en ga op weg. Ik zal je opwachten op de rots bij de Horeb. Als je op de rots slaat, zal er water uitstromen, zodat het volk te drinken heeft. Mozes deed dit in het bijzijn van de oudsten van Israël. Hij noemde die plaats Massa en Meriba, omdat de Israëlieten Mozes daar verwijten hadden gemaakt en of ze daar de Heer op de proef hadden gesteld door te vragen. Is de Heer nu in ons midden of niet? We zingen lied 605, de versen 1, 2 en 3.
In Refidim werd Israël aangevallen door de Amalekieten. Toen zei Mozes tegen Jozua: kies een aantal mannen uit en trek met hen tegen Amalek ten strijde. Ikzelf zal morgen op de top van de heuvel gaan staan, met in mijn hand de staf van God. Jozua deed wat Mozes hem had opgedragen en trok ten strijde tegen Amalek. En Mozes ging op de berg staan, samen met Aaron en Hur. Zolang Mozes zijn arm omhoog geheven hield, was Israël de sterkste partij. Maar liet hij zijn arm zakken, dan was Amalek de sterkste. Toen Mozes' armen zwaar werden, legden Aaron en Hur een steen bij hem neer, zodat hij daarop kon gaan zitten. Zelf gingen ze aan weerszijden van hem staan om zijn armen te ondersteunen. Daardoor konden zijn armen opgeheven blijven tot de zon onderging. Zo versloeg Jozua het leger van Amalek tot de laatste man. De Heer zei tegen Mozes: leg deze overwinning in een oorkonde vast, zodat niemand die ooit zal vergeten. En overtuig Jozua ervan dat ik zal zorgen dat niets op aarde nog aan het volk van Amalek herinnert. We zingen 605, de versen 4 en 5. lezing uit het evangelie komt uit Johannes 4 en we lezen daar een gedeelte van het verhaal van Jezus in gesprek met de Samaritaanse. Vanaf vers 5. Zo kwam hij bij de Samaritaanse stad Sychar. Jezus vlucht eigenlijk van de druk van de Farizeeërs. En daar komt hij bij, die stad, Sychar. Dicht bij het stuk grond dat Jacob aan zijn zoon Jozef gegeven had. Waar de Jacobsbron is. Jezus was vermoeid van de reis en ging bij de bron zitten. Het was rond het middaguur. Toen kwam er een Samaritaanse vrouw water putten. En Jezus zei tegen haar: geef mij wat te drinken. Zijn leerlingen waren namelijk naar de stad gegaan om eten te kopen. En de vrouw antwoordde: hoe kunt u als Jood mij om drinken vragen? Ik ben immers een Samaritaanse. Joden gaan namelijk niet met Samaritanen om. Jezus zei tegen haar: als u wist wat God wil geven en wie het is die u om water vraagt, zou u hem erom vragen en dan zou hij u levend water geven. Maar Heer, zei de vrouw, u hebt geen emmer en de put is diep. Waar wilt u dan levend water vandaan halen? U kunt toch niet meer dan Jacob, onze voorvader. Hij heeft ons die put gegeven en er zelf nog uit gedronken. En ook zijn zonen en zijn vee. Iedereen die water drinkt,
zal weer dorst krijgen die dit water drinkt, zei Jezus. Maar wie het water drinkt dat ik aan hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Het water dat ik geef, zal in hem een bron worden waaruit water opwelt dat eeuwig leven geeft. Tot zover de woorden uit het heilige boek van God. Zalig zijn zij die deze woorden horen, ze in hun hart bewaren en eruit leven. Halleluja. Zingen we nu lied 538 vers 1. Lieve mensen, gemeente van Christus. Is de ene in ons midden of niet? Daar ging het in beide verhalen van vanmorgen over, uit Exodus en uit Johannes. Is de ene, is de Heer in ons midden of is het niet? En toen en nu spant het erom en hangt veel van het antwoord op die vraag af. Is de Heer in ons midden? Er wordt vanmorgen in de lezing van Exodus, daar beginnen we mee, nogal wat over gebakkeleid, gebokt en gebekvecht. Men mekkert en mort in de gemeente van Israël. Ze hebben dorst, maar er is geen bron te vinden die hun dorst lest. Ze lijken van God los. En zo voelen ze het ook. Ze merken niks meer van God. Waar is God gebleven? Ze hebben er een droge mond van. Ze hebben dorst. En naast dat ze dorst hebben, zijn ze ook bang. En die combinatie, dorst hebben, verlangen naar iets wat je niet krijgt, dorstlessen en bang zijn, dat is een cocktail voor angstreacties en boosheid en woede. Toen ik hier vanmorgen heen reed, kon ik niet goed inschatten hoe glad de wegen zijn of waren. De bochten, kon ik die nemen met 60 kilometer per uur of was het verstandiger om iets langzamer te gaan. Dus ik reed vrij rustig, want ik dacht ik moet met die slingerweggetjes niet in de sloot belanden. En ik kwam bijna in Aren. En daar hingen vlaggen die nog op de kop hingen met blauw, wit, rood in plaats van andersom. En toen keek ik naar links en ik zag een boerderij met grote witte letters daarop, een aantal letters gekalkt. En ik dacht, wat staat daar eigenlijk? Dus niet zonder risico keek ik even naar, wat was het? Naar rechts. En ik las wat daar stond. En iets verderop kwam ik, dat was eerder, kwam ik langs een spandoek. En daar stond ook een naam van een partij op. Want die boer, daar stonden ook de afkortingen die samen een partij vormden. En ik dacht, hier is dorst. En hier zijn we bang.
En dan gaan we wegen inslaan en keuzes maken waarvan het maar zeer de vraag is of die de dorst op een wijze lessen die goed voor ons is. We gaan hier geen politieke preek afsteken, maar het brengt mij wel bij het thema van Israël in de woestijn. En dat thema is klagen. En het is ook om die reden waarom ik expres vanmorgen met 3 liederen begon die we amper kennen. Nee hoor, zo zit ik niet in elkaar. Maar zo ontrolde het zich. En daarover kunt u zich, vind ik, met een bepaald recht beklagen. Waarom? Omdat je komt hier uiteindelijk komen we hier bij elkaar om God te loven en dus te zingen. Maar als dat zingen net als een vliegtuig niet wil opstijgen, van de grond komt, kun je die lofprijzing, die komt niet los. En dan blijft er dus iets onafs. Nou, dat is iets om je over te beklagen. Komt de Heer in ons midden of niet? Dat is de vraag waar Israël mee worstelt en waar heel veel gemeentes die klagen over het missen van jeugd en jongeren, over het geen aanwas meer hebben, zich beklagen. En terecht, want er blijft een zorg en een angst. Hoe komt het? Israël is een volk, maar in wezen gaat het over een gemeente. En die gemeente heeft dorst en die is bang en die klaagt. En als je klaagt, dan verlang je. En verlang je naar bijvoorbeeld plekken waar het goed was. En zo komt het dat Israël op haar lange tocht door de woestijn regelmatig terugverlangt naar Egypte. Want daar was een supermarkt, daar was een dokter, daar was de bakker en daar waren allemaal voorzieningen waardoor ze het goed hadden met elkaar. En er was een soort basiszekerheid van het lessen van je dorst en het stillen van je honger. En dat is verdwenen. En ze zijn midden in de woestijn en ze weten niet hoe het komt. En dus gaan ze klagen. En wij hebben geleerd dat we eigenlijk niet mogen klagen, maar tevreden en braaf moeten zijn. En dat God anders vertrekt. Maar zo leert Israël, is de God van Israël en van ons niet. God houdt niet van brave mensen, maar van mensen die hun hart durven luchten en uitspreken. De God van Israël is dus niet een God van mensen die geen kritiek hebben, die niet durven klagen, die niet durven zeggen hoe het voor hen is. Maar juist een God die houdt van mensen die hun stem laten horen. Ook wij mensen, waarschijnlijk ook hier, maar zo goed ken ik u niet, zijn geen mensen die alleen maar braaf zijn. Ook wij kerkmensen bestaan hoop ik niet uit brave Hendrikken en brave Hendriekjes. Als we, en dat is het belangrijkste, als we maar met elkaar in gesprek gaan en gesprek blijven. En dat is wat Israël op die reis uit Egypte aan het doen is. Ze zijn in gesprek. Ze zijn in gesprek met elkaar, ze klagen en ze zingen bij tijden en ze mopperen en ze zien het niet meer zitten en gaan toch verder. Want ze hebben een leider die hen meetrekt. En die leider is Mozes. En de naam Mozes betekent hij die uit het water wegtilt, weghaalt. En hij heeft die naam gekregen omdat hij dat zelf ervaren heeft. En water, moet u weten, water is een beeld van de tijdstroom. Die tijdstroom die hebben we niet in de hand, die kunnen we niet vasthouden en zeggen, nu heb ik hem te pakken. Maar de tijdstroom wil zeggen, alles gaat voorbij. En uit die tijdstroom van alles wat veranderen en vluchtig is, tilt die Mozesgestalte Israël en ons vandaan. En brengt ons op iets wat je zou kunnen zeggen het droge is. In de Bijbel is het droge het eeuwige. En Mozes is nu bezig dat volk te leiden en
te brengen naar een land waar het anders is dan in Egypte. En dat is het beloofde land, maar daar zijn ze nog lang niet aanbeland. Ze zijn nu midden in de woestijn. En bij de woestijn, daar hebben we een beeld bij, een beeld van. En dan denkt u aan zand, aan droogte en aan dorst. Maar in de Bijbel gaat het niet om de beelden die wij ervan hebben, maar om wat die woorden ons willen vertellen. En wat ik heel mooi en verrijkend vond om op een bepaald moment te ontdekken, is dat het woord voor woestijn iets heel anders betekent dan zand en droogte, dan plek waar geen leven mogelijk is. Er staat namelijk in de Hebreeuwse tekst een woord dat hetzelfde is als het woord voor spreken, voor woord. En dat is het woord midbaar. En midbaar, dat mag u weer vergeten. Als u maar onthoudt wat het betekent, dat staat eigenlijk voor vanuit het spreken. En wat wil dat zeggen? Als we samen ergens met elkaar ons overbuigen, over in gesprek gaan, dan komen we er vroeg of laat uit. En in de Bijbel wil het zeggen, vanuit het spreken wordt ons de weg gewezen. Dus niet vanuit de beelden die we hebben. Wij leven in een wereld vol van beelden. Als je ziet, bijvoorbeeld je loopt dus door een straat en je ziet, oh, daar is een televisiescherm aan. Dan zie je niet wat er precies bekeken wordt, maar je ziet schakeringen van kleuren. Het flitst heen en weer. En dat zijn allemaal kleine fragmenten beelden. Maar zo ziet in het groot onze wereld eruit. Een opeenstapeling van beelden achter elkaar. En te midden daarvan ligt een boek. En dat boek slaan we open. En daar zijn geen beelden die op ons afkomen, maar zijn het verhalen. En het zijn verhalen in de tijd. En tegelijkertijd zijn al die verhalen als Mozes. Ze willen ons optillen uit de tijd en brengen in een land, in een gebied waarvan we zeggen, hier is iets anders dan onze dorstles. Hier is het eeuwige. En het eeuwige is dat wat ons vrijmaakt van de tijd. En in het Nieuw-testamentisch verhaal is een gestalte die ons daar brengt. Bij de bron van eeuwig dorstlessend water. En dat is Jezus. En Jezus komt aan in Sichem. En Sichem, als je opzoekt wat dat betekent, dan staat er een woordje in het woordenboek dat mij verraste. En dat is dronken. Dronken. Jezus komt bij Sichem en daar drinkt hij. En van dat drinken word je dronken. In ieder geval in de wereld van de tijd, maar in de werkelijkheid van God wordt je dorst gelest. En gebeurt er iets met je verlangen waarvan je niet wist dat het zo kan gaan. En Jezus zit daar bij de bron. En dat is de bron van Jacob. En Jezus is moe van het lopen, van het vluchten. En hij verlangt ernaar om alleen te zijn. Hij stuurt de anderen weg om voedsel. En dan komt er een vrouw. En die vrouw is een Samaritaanse. En die komt er op het moment dat je haar helemaal niet verwacht, op het heetst van de dag. Op de 6e scheppingsdag. Dat is de betekenis van het moment. Het is 12 uur en het is de 6e dag. En ze komt water scheppen, staat er. Zo moet je dat vertalen, scheppen. Dus wat hier eigenlijk verteld wordt, is hier wordt een mens in gesprek met een ander herschapen. Een gesprek bij de bron van Jacob. Wij mensen kunnen niet zonder bronnen. En dat is wat we tegenwoordig zien. In onze samenleving, in de politiek. Er zijn nauwelijks of geen bronnen meer waarvanuit een taal in ons spreken komt dat ervoor zorgt dat we anders spreken, anders op elkaar afgestemd zijn dan wanneer we als babbelboksen door de wereld gaan. En het lijkt erop dat dat steeds meer het geval is. En de Johannesgemeente
waarin dit verhaal van vanmorgen van de vrouw bij de bron verteld wordt, weet van een bron die anders is dan ze voordien kenden. En dat is het wonder van de Jezusfiguur. Jezus is bij de bron, maar hij blijkt ook meer en meer zelf de bron te zijn. En dat is de reden waarom we hier bij elkaar komen. Om te luisteren naar Jezus als bron voor ons leven. Om dat te ervaren. Dat Jezus zelf de bron is. En dat we dus anders kunnen leven dan zonder die bron. Is de grote vraag, waar vinden we die bron? Hoe ervaren we die bron? Die bron die vinden we als we het evangelie lezen. Als we uit Exodus lezen. Maar hoe merken we dat die bron in onszelf stroomt? Toen ik die vraag stelde, moest ik denken aan een ervaring die inmiddels alweer lang geleden is. Het was op een avond, volgens mij een woensdagavond, en ik ging naar Leeuwarden toe, want daar sprak de monnik Anselm Grün. En Anselm Grün was in toga, in pij zou je kunnen zeggen. En hij stond daar midden in de kerk en hij was daar in alle eenvoud aan het vertellen. Had geen papier voor zich liggen, maar deed alles van waaruit? Vanuit een bron. En hij vertelde op een bepaald moment zelf over de plek waar die bron voor hem te vinden was. En ik deed een stokje water hebben over bron gesproken. Oh, hier, ja. Hij stond er zo. Hij vertelde over een boekje dat ging over bronnen. Hij vertelde dat er in ons leven ook allemaal situaties en momenten kunnen zijn waarop die bronnen in ons leven dichtgeslipt zijn, vervuild zijn geraakt. En dat we in wezen smerig zijn. Van binnen, in onze harten, in onze relaties. En toen zei hij dit. Maar in ons is in wezen nog een andere bron. En dat is de bron van de Heilige Geest. En toen ging hij zo staan, ik laat het even zo zien, ging hij zo staan en wees hij als het ware hier naar de bekken. Naar het gebied van wat bij vrouwen de baarmoeder heet. Diep in onszelf. En daar wees hij naartoe en zei hij daarin, die ruimte, op die plek in ons binnenste, heeft ieder mens een bron. En daaruit stroomt zuiver water. En dat water kent geen einde. En dat water is ook niet aan tijd gebonden, maar ontspringt uit het eeuwige. Ik dacht, dat is mooi. Dat zou ik ook willen. Om dat de eerlijkheid gebied te zeggen, dat ik lang niet altijd in staat ben om vanuit die bron te leven en te spreken en te preken. Vaak zit ik hier, of is het verlangen al lang ergens anders. Maar hij heeft mij geleerd om te vertrouwen op iets diep in mijn binnenste, waaruit leven stroomt, dat altijd maar doorstroomt. Wat onuitputtelijk is. Net als de bron van het heilige boek van God, de Bijbel. Want ook die Bijbel is geschreven door mensen die vanuit deze bron van de Heilige Geest leven. En heilig betekent heel zijn. En heel zijn wil zeggen dat de gebrokenheid van de wereld en van de ervaringen van jezelf niet het laatste woord hebben, maar steeds weer worden opgenomen en meegenomen uit die levensstroom vanuit ons binnenste en vanuit het woord van God. En waar die twee, die stroom van onszelf uit ons binnenste, verbinding vinden en krijgen met het woord van God, daarin, op dat moment, weten we ons gedragen door een grond die we eeuwig noemen, waaruit wij mogen leven. Het mooie
van het verhaal van de Samaritaanse in gesprek met Jezus, is dat zij leert dat we daar soms helemaal niks van begrijpen. Dan nog een voorbeeld van een vrouw. Tot slot. Het was afgelopen woensdag Vrouwendag. En als ik mij ergens zorgen over maak, is het over de vrouw. Hoe veilig is zij in een wereld als deze? Er zijn landen waar vrouwen dikwijls door geweld om het leven komen. En ik dacht lang, dat is nog relatief ver van ons af. Daar zijn we ver van verwijderd. Maar wat lees ik in de krant en hoor ik in het nieuws, dat ook hier 1 keer in de 8 dagen, als ik het goed heb, een vrouw om het leven komt. Door geweld, vaak huiselijk geweld. Dat is zeer ernstig. En wat kunnen we daar aan doen? We kunnen daar misschien mogelijk de komende tijd nog weinig aan doen. Waarom kunnen we daar weinig aan doen? Omdat we bronnen ontberen waaruit wij kunnen putten en onze dorst op een wijze kunnen lessen, zodat we niet meer driftkikkers en op hol geslagen babbelaars zijn, maar vanuit een rust en vrede leven die vanuit die bronnen in ons leven komt. Een vrouw die mij in ieder geval naast Anselm Grün heeft geholpen om te weten van de bron van de Heilige Geest in onszelf, is de Joodse vrouw Etty Hillesum. Zij schreef in de Tweede Wereldoorlog een dagboek en in dat dagboek, dat deed ze 2 jaar lang, deed ze geen verslag van de oorlogssituatie waarin zij zich als Jodin bevond en die steeds gevaarlijker werd, maar vertelde zij over een weg naar binnen. En dat ze in die weg naar binnen op een bepaald moment iets ontdekte wat ze niet kende. Dat er namelijk een bron in haar binnenste is, waaruit leven omhoog komt, dat niet afhankelijk is van de situatie waarin ze verkeert. En in die bron ontdekte zij God. Of wat ze daar ontdekte, dat noemde ze God. En vanaf dat moment wandelde zij met God door het leven in een wereld die steeds zwarter en dreigender werd. En toch werd zij niet gevangen door die dreiging om haar heen, omdat ze leefde uit een bron die daar vrij van was. En dat was de bron van God, de bron van de Heilige Geest. Het is Jezus die ons vanmorgen samen met het Samaritaanse, samen met Israël, bij die bron brengt. Opdat wij onze dorst kunnen lessen. En vrij zijn van de dingen om ons heen, omdat we leven uit de Heilige Geest. Dat die Heilige Geest, die in Jezus Christus bij ons komt, ook nu onze levens mag sturen en richting geven. Amen. Zingen wij nu lied 887, de versen 1, 2 en 3.
wil ik u nu meenemen in een geloofsbelijdenisversie van de 10 woorden. Goed is het wat gij hebt ingezet, God. Gij wijst ons de weg naar uw toekomst. Wij loven en danken u, omdat gij tot ons blijft zeggen: ik ben de eeuwige, uw God. Ik heb u uitgeleid weg uit het diensthuis. Gij zult geen andere goden hebben voor mijn aangezicht. Gij zult u geen beeld maken van enig schepsel en daarvoor buigen en het dienen. Gij zult de naam van de eeuwige uw God niet voor niets gebruiken. Onderhoud de rustdag, dan zult ge geen werk doen. En niemand die met u is, heilig is die dag en gezegend. Eer uw vader en uw moeder, opdat uw dagen verlengd worden in het land dat de eeuwige uw God u geeft. Gij zult niet doodslaan. Gij zult elkaar niet ontrouw zijn. Gij zult niet stelen. Gij zult geen onwaarheid spreken tegenover uw naaste. En gij zult uw zinnen niet zetten op wat van uw naaste is. Goed is het wat gij hebt ingezet, o God. Gij wijst ons de weg naar uw toekomst. Amen. Zo zal het zijn. U mag weer plaatsnemen. Dan gaan we over tot de dienst van de gebeden. We bidden om vertrouwen en we danken daarvoor als we dat krijgen. Er is ruimte voor stilgebed en daarna sluiten we onze gebeden af met het samenzingen van het lied God van Vier en Heun, Us Heut, de Friese vertaling van het Onze Vader. Laten wij bidden. Grote God, wij danken u voor momenten van vertrouwen. Voor vertrouwen in elkaar. Vertrouwen in een leven dat te midden van dit leven en deze tijd goed mag heten. Wij danken u voor mensen die ons vertrouwen schonken. En voor hen op wie wij nu mogen vertrouwen. Dat vertrouwen mag een veilig huis zijn om in te wonen. Maar wij weten dat ons vertrouwen beschaamd kan worden. Dat mensen ons zomaar teleurstellen. Of dat wij anderen teleurstellen. Soms zelfs onbedoeld. En wij weten dat zelfs ons leven en onze wereld onbetrouwbaar kunnen zijn. De kracht van ons lichaam, de zekerheid van ons werk, het geluk in onze relaties. Telkens weer opnieuw moeten we dat vertrouwen hervinden en er samen met elkaar en met u aan bouwen. Daarom bidden we om geloof in dat vertrouwen. Daarom bidden we om vertrouwen in u, waarop wij ons vertrouwen mogen enten. Vertrouwen in het leven en vertrouwen op elkaar. Om tegen alle verwachtingen in te kunnen zeggen, en toch is het goed. Daarom bidden we u om geloof. Geloof in u, omdat u de werkelijk vaste grond bent. En in alle onzekerheid van dit bestaan. Omdat het huis van ons leven op u gebouwd, zelfs de zwaarste stormen kan doorstaan. Zo bidden wij in Christus onze Heer. Dan brengen wij nu in de ruimte van de stilte die dingen in ons binnenste die we voor u neer willen leggen. Omdat ze te groot voor onszelf zijn. Omdat ze te onzekermakend zijn. Omdat ze uit verdriet of uit pijn bestaan. Heer, ontvang het.
brengen al onze gebeden bijeen in het gebed dat Jezus uw Zoon ons leerde. En dat vertolken wij vanmorgen met elkaar in het zingen van God van vier en hein uw hart. Daar hebben ze terug in de slang. Wij binnen onder de collectetaal. En daarna jongen we het bestuurd, wie het 418, God skink us de moed. Maar eerst de inzameling van de jeft.
gaat dan heen in vreugde en in vrede. En weet u op uw weg gedragen door de zegen van de Heer. De Heer zegen u en de Heer behoede u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en zij u genadig. De Heer zij bezorgd om u en geven u zijn hemelse vrede.